Speelt het Nederlands elftal binnenkort? Is het Chinees nieuwjaar? Nee, dit is echt voor de versiering, voor de buurtfeesten. Want Opperdoes is oranje? Opperdoes is heel oranje. En dus wordt Koningsdag en 5 mei zeer uitgebreid gevierd. Opperdoes is eigenlijk wel uniek. Ik denk het wel, dat een van de weinige dorpen waar echt Koningsdag en vroeger Koninginnedag echt gevierd werd. Er zijn wel dorpen die dat ook 's ochtends doen en spelletjes, maar ik denk dat Opperdoes wel een van de... Het wordt ook altijd het oranje dorp van West-Friesland genoemd. En dit jaar is extra feestelijk. Omdat we vieren dat we nu dit jaar 70 jaar bevrijd zijn. En dat is van oudsher, wordt het dorp dan eens in de 5 jaar versierd en dat willen we in ere houden. Ze zijn er vroeg bij in Opperdoes. Ja, maar we hadden ook heel wat om te maken en heel wat om neer te zetten. Nog niet alles staat, nog niet alles hangt. En we zijn in december al begonnen. En de mensen zijn trots op het resultaat. Ja, eigenlijk wel. En heb je al iets gemaakt hier? Ja, ik heb meegeholpen met de Zaanse Schans en we hebben klompjes geschilderd. Er is tot en met 5 mei feest in Opperdoes, te beginnen op 27 april. Op Koningsdag beginnen we om 9 uur met de reveille vanaf de toren, vanaf de kerktoren. Om 9:30 start de optocht door het hele dorp, voorafgegaan door de muziekvereniging Tavenu. En dan eindigen we hier op de Gouw voor de kerk, en waar de optocht stopt. En daar is dan de burgemeester Streng, zal dan de festiviteiten openen van de feestweek. Gek genoeg is er dan geen vrijmarkt. Daar hebben we eigenlijk geen tijd voor op die dag. En wanneer is het dan wel? We hebben op 30 april 's avonds een rommelroute door het dorp. Voor het hele programma kijk op internet bij Oranje Vereniging Opperdoes.